Ik ben op het moment bezig met Bonnie Sinclair. Die de vorige keer niet kwam opdagen. Maar volgende week heeft ze beloofd dat ze zou komen. Dus, Ze was er echt niet? Nee, ze was er echt niet. Ja, ze had de trein gemist en s'avonds belde ze op van helemaal in paniek. Nou ja, kan gebeuren. Niet die flauwe grap? Nee. We gaan het niet over drank hebben. Maar nee, maar... En Dana Winner, we gaan er nog één opnemen met Dana Winner. Dus dat is wel heel leuk. Belgische artiesten in Van Hoevelaak & Co. Ja, Van Hoevelaak & Co. Want dat, aflevering 4 komt eraan. Hoe gaat het? Ja, het gaat super. Het wordt enorm goed bekeken. Goede waardering. Mensen vinden het leuk om eens een kijkje achter de schermen te nemen bij artiesten zoals wij daarmee werken. Ja. Een keer een andere kant belicht van een artiest. En het leuke is iedere week een andere. Dus dat slaat enorm aan bij de mensen. En voor de kijkers die geen RTVO's hebben, die moeten dus kijken bij Uitzending Gemist. Want het is zeker leuk. Uitzending Gemist kun je gewoon alles nog eens rustig nakijken. En zeker de moeite waard. Want we kijken eens achter de schermen van de artiesten. Dus, ja, want je werkt met zoveel mensen. Noem eens even een klein rijtje op. Tatjana, Nikke Simon, Maribel, Wolter Kroes, Jeroen van der Boom, Bonnie Sinclair, Dana Winner, Bouke hebben we er een mee gemaakt. Dat is heel leuk. Ook nieuw talent komt aan bod, zeg maar. Dus alles komt een beetje voorbij.